songa wo dia di 5 de maio, BPM e Aqualectra, um seminário de interdia tocante de auto na elétrico. É seminário que está na Santa Bárbara Resort e está para rende. Nós estamos dando informação econômico-prática e também nos ajuda a fazer nos países mais verdes. Nós esperamos na tour na Santa Bárbara Resort. Volg a Facebook-pagina de BPM para zien mais informatie. Je komt thuis van je werk en dan begin je met laden en de volgende ochtend dan zit hij vol. Ja, de automatische schakelpook, zeg maar. Ik zal hem eventjes zo zetten. Nou ja, het is gewoon één bewegingje zo, dan staat hij in zijn versnelling. Oh. En dan kunnen we rijden in principe. Dus zullen we... Let's do it. Let's do it. Listen to it. Dus je hoort niet veel. Ja, trekt goed op. Ik zie me wel ineens zo'n wagen hoor. Sorry? Ik zie me wel Ja. zo'n eco-wagen, ja. Dit is geen Tesla hoor. Dit is, als je in een Tesla zit, dan wordt de lucht uit je longen geperst. Dit is gewoon een simpele Leaf. Dat hij op toeren is, dus je geeft gas en dan heeft hij kracht. Het rijdt heel prettig. Die je rijdt, die zijn zo klein dat je met je range van ongeveer 150 kilometer kom je eigenlijk makkelijk uit. Dus in mijn geval, ik rijd ongeveer 20 tot 30 kilometer per dag. Ik kan er vijf dagen mee doen voordat ik weer opnieuw moet gaan laden. Dus ja, eigenlijk is dat heel goed te doen. Het is geen vervelend iets geworden. Ik vind het eigenlijk gewoon veel gemakkelijker dan wanneer je naar een pompstation moet rijden. Je moet je portemonnee meenemen, je moet gaan tanken. Het is toch een lastig dingetje elke keer. En nu kom je thuis van je werk, je stopt de stekker erin en klaar is Kees. 1 keer in de 5 dagen.